De Younes Flyers binnen juster uiteenzet met de kwartfinales van de Benelink. De Mechelen Sharks kwamen naar Tialf en troffen een scherpe Frieske ploeg. Trevor Peterson maakt het vlot 1-0. En na 5 minuten zet Dennis Sikma de Flyers al op 2-0. In de tweede periode scoren de Finsters maar liefst 4 keer. Onder meer met de tweede goal van Sikma, die het letter uitroepen wordt de man of the match. Ik heb vandaag 2 gescoord. Het ging ook goed in de lijn met Aldo van Aalderen en Jort Smit. Ik denk dat we vandaag elkaar uitwerkten en vandaag was ik de gelukkige die 2 mocht maken. Ook de man die de winnende treffer maken in de finale om de landstitel in Den Haag scoort werd. Mark Nijland tekent voor 6-0. Nijland geniet het nog een beetje na van het kampioenschap, maar had de knop alweer omzet voor de strijd om de Benelink-titel. Die moet hij zeker naartoe. Ja, daar werk ik toch vanaf het begin van het seizoen voor. Ja, en die wil je gewoon als team behalen om gewoon als land of tenminste als echt kampioen van de Benelink te worden. De Flyers winnen het dueltje in Mechelen met 8-1 en pakken ze een 1-0 voorsprong in deze beste van serie. Ik denk dat we vorige week echt een goede pot hebben neergezet en dat we nu weer de lijn doortrekken. Dus ik denk dat we zeker wel een goed vooruitzicht hebben voor de play-offs. Jong spelen de Finsters in België het tweede duel. Wie meest stenen ze in de hele finale.